voel wat te juichen in het Cambuurstadion. Na de dikke 3-0 nederlaag in Telstar. Nou dan 4-0 onder meer toch 3 treffers van Mark de Vries. Als die eerste er is, dan denk ik dat er bij iedereen wat afvalt, denk ik. En dat je dan gewoon helemaal afvrij kan voetballen. Kijk, wij weten dat we een betere ploeg hebben. Dat is gewoon zo. En dan moet je dat ook bewijzen. En Cambuur begeert heel aardig onder de wedstrijd. Want dit is al in het begin Sander van der Heijden die de PL treft. Maar hij houdt wel het onvals zijn voor zijn ploeg. En dat zijn we het oppik. Toch Dennis van der Wal, de rechtsback, die het zelf mij rent naar voren. De paas op Mark de Vries en die berikt dan Dennis van der Wal. En die wint er een creëze vastzet uit de persen. En dat betekent 1-0 kopbal Mark de Vries. Ik moet van mijn aanvallende acties hebben veel opkomen en de tegenstander achter me aan laten lopen. En vandaag was het goed gelukt. En nu speel ik veel wedstrijden achter elkaar. Ik heb bij Zwolle tijd op de bank gezeten, nu kom ik in een goed ritme. Dus langzaam komt het weer terug. Een vlotte voorsprong, dat is ik wat Cambuur graag gaan. En de ongeval gaat verder op een nee. Dennis van der Wal op de rechterkant. En waar is het Mark de Vries en waar met de holle? Ja, er waren 2 voorzetten, maar met dank aan Mark. Die is een goede spits en dan kan je de ballen wel kwijt. En hij kopte ze goed in. Dus, 2-0 na 26 minuten. En de score zal verder oprennen. Want het is zuidelijk uitverdediging hier van Almere City. En dan is het Sander van der Heijden met een prachtige slalom. Die leidt een pan clear voor Mark de Vries. En die scoort zijn hattrick. Ik heb genoeg kansen gehad vandaag en schiet er dan 3 in. Maar ik had er wel 6 of 7 kunnen maken. In goede doen had ik er 6 of 7 kunnen maken. Ik ben blij dat we met een 3-0 ruststand naar binnen gingen. Ja, dan stel je de vraag aan de jongens van wat kan er nou nog misgaan? Nou ja, in principe niks. Als je gewoon geconcentreerd blijft spelen, druk naar voren blijft houden, geen domme fouten maakt. En dan moet je gewoon zakelijk op zoek gaan naar die 4e en die 5e treffer. Almere City liet in de tweede helft zien dat het net van het onderongen stiert. Er komt haast geen gevaar uit de ploeg van Almere. En het is om een Cambuur om het verschil groter te maken. De lichte oertreding hier op Sander van der Heijden betekent de vrije trap op Erwin Friebel. Ozun Turk met een hutskot met een raar stuitje en dan redt Friebel los en kan Sander van der Heijden 4-0 scoren. Dan is er 22 minuten spelen en dat betekent een 4-0 voorsprong dankzij keeper Friebel. Van der Heijden pakt dus zijn goaltje mee en zocht dat zijn ploeg in de tweede helft wel werkt, maar net meer een score forceren kan. Het blijft dus bij 4-0 in een tweede helft die net de beste helft van het seizoen weer. De tweede helft had je schriftelijk af kunnen doen. En dan is het eigenlijk een beetje heel blijven. Zij konden niet en wij willen heel blijven. En dan heb je een smalle selectie en dan wordt het er niet beter op. Ja, en ik vind het jammer dat ze dan de tweede helft, dat je te weinig geboden hebt aan de mensen die je de afgelopen weken zo massaal ondersteund hebben. En dat vind ik dan jammer.